Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van Focus. Het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus, consumententarief voor stroom nog steeds 1,43 SRD per kilowattuur. Speciale werkgroep gaat duurzame ontwikkeling para ter hand nemen. Regering wil Criolla weer in glorie herstellen. Said Lal Mohammed leidt presidentiële commissie ontwikkeling Kommewijnen. En concept van foodbasket kan armoede helpen tegengaan. Het tarief voor elektriciteit is nog steeds 1,43 SRD per kilowattuur. Zo reageert directeur Dave Abeleven van de Energieautoriteit Suriname op insinuaties alsof de EAS van mening is dat de consument 3,83 SRD per kilowattuur moet betalen. Directeur Abeleven legt in gesprek met de Communicatiedienst Suriname uit dat de kostprijs voor stroom momenteel 3,62 SRD per kilowattuur is. Het verschil wordt opgevangen middels subsidies door de overheid en dividendverrekening vanuit staatsolie. Ja, er is een persconferentie geweest afgelopen dinsdag door de commissie, de IBS tariefencommissie, en daar is aangegeven alsof wij als EAS graag willen dat de consument 3,83 SRD per kilowattuur betaalt. Daarbij is verwezen naar een e-mail welke door mij was verstuurd toen ik nog deel uitmaakte van de commissie naar de rest van de commissie, waarbij is aangegeven dat gelet op de huidige koersontwikkeling, en dat was dus in december, maar ook de hoogte van de barrelprijs voor olie, dat we richting een kostprijs gaan van 3,83. Er is nooit, ook niet in die e-mail, ook nooit daarvoor, door de EAS, ook niet door de IBS, door geen enkel partij, aangegeven dat consumenten 3,83 moeten betalen. Wat je merkt, en dat is jammer genoeg ook in de persconferentie duidelijk geworden, is dat er twee begrippen met elkaar verward worden. We hebben aan de ene kant het tarief en aan de andere kant praten over de kostprijs. Wanneer je praat over de kostprijs, om dat even simpel uit te leggen, dan praat je over de kosten die worden gemaakt om 1 kilowattuur, zeker als je praat over kostprijs per kilowattuur, dan praat je over de kosten die worden gemaakt om 1 kilowattuur op te wekken, te distribueren tot aan huis bij de consument of de producent. En dat is op dit moment met de barrelprijs is nu wat lager. Er zijn ook wat opties besproken met staatsolie voor verlaging van bepaalde kostenonderdelen. Op dit moment is dus de kostprijs 3,62 SRD per kilowattuur. Daarnaast heb je het tarief. Het tarief is wat wij betalen. Dat zou je kunnen vergelijken met als je naar de winkel zou gaan en je betaalt voor een bepaald product de verkoopprijs. Nou, dat tarief, en dat is jammer genoeg niet gezegd tijdens de persconferentie, en dat vind ik dus heel jammer, is gemiddeld wat wij met z'n allen betalen voor stroom per kilowattuur is 1,43 SRD per kilowattuur. Dus u ziet, we betalen gemiddeld met z'n allen 1,43 SRD per kilowattuur, maar de kosten per kilowattuur om stroom op te wekken, tot aan huis te distribueren, tot bij bedrijven, is gemiddeld 3,62 per kilowattuur. Het
het district Para dient duurzaam en structureel ontwikkeld te worden. Vanuit het kabinet van de president kunnen er verschillende projecten uitgevoerd worden in dit zuidelijk deel van Suriname. Hiervoor zijn er goed uitgewerkte plannen nodig. Om deze zaken ter hand te nemen, is op donderdag 23 maart op het kabinet van de president de presidentiële werkgroep Ontwikkeling Para in het leven geroepen. Wij brengen u het volgende verslag. Deze werkgroep is de presidentiële commissie, Para. Dat houdt in dat we dus projecten moeten gaan identificeren in het district Para. Dus niet alleen in bepaalde gebieden, maar geheel Para moeten bestrijken. Maar geen grote projecten, hoor. Dus kleine projecten waarbij dus, de mensen hulp nodig hebben. Enkele voorbeelden te noemen, bijvoorbeeld als er een speeltuin ergens is die gerenoveerd moet worden, dat die kunnen helpen renoveren. Dat we dan projecten gaan indienen, ook bijvoorbeeld, ik geef een voorbeeld hoor. Basokaarten die nog niet in orde zijn van mensen, grondaanvragen van mensen die niet in orde zijn. En dat kan je nog een aantal noemen. En dus de bedoeling is dat we dit soort projecten gaan trekken. En dan de mensen helpen om zo snel mogelijk aan hun kaart te komen. En dat ze dan geholpen kunnen worden. Dat is de eerste stap die we gaan moeten doen. Dus kleine projecten. En als er grote projecten zijn, dan zijn er andere werkwijzen daarvoor. Zoals de president heeft uitgelegd, dan gaat dat via de ministeries moeten gaan. Is er misschien al een beeld van wat de huidige situatie is wanneer het gaat om vraagstukken in het district die jullie dus zullen aanpakken? Ja, we hebben bepaalde dingen al gelist en informele waren toen nog niet geïnstalleerd. En we hebben alles al op papier gezet, maar alleen moet het nog uitgevoerd worden. Dus dat hebben we vandaag gehoord, hoe we dat moeten doen. Kunt u het kort aangeven welke zaken het meest uit de oog springen? Nu op dit moment, kijk, ik ben zelf arts en basokaarten. Mensen wachten te lang. Veel te lang, dus dat gaan we als eerst aanpakken en daarna kleinere projecten met de andere leden identificeren en dat zo snel mogelijk aanpakken voor de mensen. Wat is het eerste waarmee jullie aan de slag zullen gaan? Kijk, we hebben nog niet echt vergaderd, dus we kunnen niet zeggen waarmee, maar ik denk dat dit soort dingen, de basokaarten, de financiële ondersteuning die mensen moeten krijgen, hoe ze het moeten aanvragen en als ze eventueel hulp hebben, dat ze dan kunnen bijstaan. En eventueel grondzaken, dat zijn echt en dringende zaken. Misschien ook het onderwijsgebied even het veld bestrijken en kijken waar de problemen zijn, waarbij we ook kunnen inspringen. Maar ik zeg je eerlijk, we hebben nog niet vergaderd, echt officieel met de groep. Dus als we dat hebben gedaan, dan zullen we kijken hoe we dat verder kunnen doen. De regering zet zich ervoor in om Criolla in het district Saramaka in zijn glorie te herstellen. In navolging van werkgroepen die met succes hebben gewerkt voor Kabalebo en Wintiwaai, is besloten ook een commissie voor Criolla in het leven te roepen. Dat is gebeurd op donderdag 23 maart. De presidentiële werkgroep Criolla wordt geleid door Wayne Tellegt. Hij vertelt de communicatiedienst Suriname dat er al meerdere activiteiten worden uitgevoerd. Dus de presidentiële werkgroep Criolla en omgeving. We weten dat de president heeft aangegeven, direct na zijn aantreden, dat hij het werken via presidentiële commissies, werkgroepen, dat hij daar heel in ziet. Omdat je daar kader, deskundigheid bundelt, ministeries inbundelt, mensen van de buurt, mensen van die omgeving zelf, van het gebied zelf in betrekt. En die ontwikkeling van buurten, het is altijd zo geweest, vaak zo geweest, dat regeringen van bovenop dat bepalen voor het volk. De president heeft aangegeven dat hij input van de mensen zelf wil. Dus Criolla en omgeving, we hebben gezien wat er in Kabalebo gebeurt, we hebben gezien wat er in andere plekken gebeurt, we hebben ook aangeklopt en zeggen, we hebben problemen daar. U kent nog de laatste wateroverlast, dat is niet laatst, alleen er is altijd sprake van wateroverlast. Soms vreselijk dat mensen hun huis zaken verliezen, etc. De president heeft gehoor gegeven daaraan. Wij hebben de taak om te zorgen dat Criolla weer Criolla van toen wordt, de plaats waar citrus steelt, etc. Tuinbouw werd er veel gedaan. We hebben die job aanvaard,
En we zullen eigenlijk ervoor zorgen dat Criolla weer een plaats Criolla en omgeving, om correct te zijn, weer de plaats van wel eer wordt. Dus ik heb leren werken in Criolla. En het is leuk als je wat ouder bent geworden, je denkt op een ander niveau, dat je door de president wordt gevraagd om leiding te geven aan het proces. Het proces die anderen hebben helpen trekken toen ik opgroeide. Nou, als 47-jarige jongeman mag ik nu dat proces gaan trekken met de presidentiële werkgroep om de plaats waar ik geboren ben tot ontwikkeling te brengen. We hebben samen met openbare werken en RO gekeken naar een pomp die daar geplaatst moest worden. De schutdeuren die moesten vervangen worden, dat water lekte naar binnen. Mensen van de buurt die zijn zelf op pad gegaan, zelf hout gaan zagen in het bos. Hebben dat teruggebracht, hebben de deuren zelf helpen repareren. Op dit moment is er aan de Ida Cabendaweg een grote dambreuk. Die zorgt voor enorm wateroverlast. De buurtbewoners zijn zelf op pad gegaan. Dagen in het bos met koriaaltjes terug hout gebracht. Wij hebben bijvoorbeeld als presidentiële werkgroep helpen coördineren. Mij is gevraagd, ik heb zelf wat bedrijven waaraan ik mijn naam mag koppelen. Zijn ingekomen met benzine, met smeermiddelen voor de machines. En zo hebben we geprobeerd die trigger die wij krijgen vanuit de president te brengen naar de mensen van luister, koos het in Sriffy. We kunnen wachten op de regering, we weten de regering heeft geen geld, de regering is bezig met allerlei zaken. Laat de regering ons accommoderen, laat de regering die deskundigheid vanuit LVV, van OW, RO, etc. in de commissie opnemen en UNO ons het in Sriffy. En de mensen hebben dat laten zien. Een van de eerste activiteiten, zondag aanstaande, hebben we kennismaking met de buurtbewoners. En wij gaan daar presenteren. De eerste activiteit is een Green Criolla actie. We gaan Criolla schoonmaken van grofvuil, de bermen, etc. De trenzen, de lozingen ophalen. Wij gaan dat doen. En waar hulp nodig is van de overheid, zoals de president dat heeft gezegd bij de installatie, gaan we de ministeries aanschrijven, gaan we bedrijven aanschrijven. Het is, ik weet niet, I'm excited about it, omdat het voelt goed om die ontwikkeling van mijn plaats, waar ik woon, zelf ter hand te nemen. Said Lal Mohammed is aangesteld als voorzitter van de presidentiële werkgroep Ontwikkeling Komewijnen. Het team is op donderdag 23 maart op het kabinet van de president geïnstalleerd. De commissie heeft onder meer tot taak om projecten die stagnatie ondervinden vlot te trekken. Zij gaat zich alvast buigen over de kwesties als grondaanvragen, onderwijs en duurzame aanpak van wegen. Wij spraken commissievoorzitter Lal Mohammed. De presidentiële commissie is de presidentiële commissie ontwikkeling Komewijnen. En het is ingesteld omdat we eerder enkele maanden terug met de president hadden gesproken vanuit Komewijnen dat er projecten en zaken zijn die niet lopen in Komewijnen. En dat we dan hulp nodig hebben van de president. En dan heeft hij dan ons gevraagd van oké, dan gaan we dan een commissie instellen. En dan had hij ons gevraagd om mensen bij elkaar te brengen. Over het hele dag hebben we dan mensen gebracht, samengesteld. En zodoende zijn we vandaag hier, om dan ingesteld te worden door de president. Hoe bent u zelf van Komewijnen en wat is eigenlijk het eerste dat zou worden aangepakt? Ja, ik ben natuurlijk zelf van Komewijnen. De overige leden zijn ook van Komewijnen. En wat we als eerste willen aanpakken, is een beetje kijken naar we zijn nu met die grondproblematiek bezig. Om mensen die al lang op hun gronden wachten, dat te helpen oplossen. Jaren, 10, 15, 20 jaren. Dat is het eerste wat we doen. En we zijn ook bezig te kijken naar het onderwijs. En Komewijnen, er is een school daar die we echt willen afbouwen nu. Op militair project. En zo heb je een aantal andere zaken. Maar we gaan daar aan werken. Ik heb ook begrepen dat er heel veel gedaan moet worden aan infrastructuur. Kunt u daar wat meer van vertellen? Ja, Komewijnen heeft merendeels zandwegen. En dat, je weet, regentijd, we hebben meer regen dan zon tegenwoordig. En de wegen worden slechter en slechter. Maar door de economische situatie hebben we nog geen ruimte om te asfalteren. Maar we gaan kijken van hoe we dat toch duurzaam kunnen oplossen.
totdat we dan een betere oplossing kunnen krijgen. En, nu zijn we bezig met bezanden. Het is nog, lukt nog niet zo aardig. Egaliseren met de tractoren. We hebben ondersteuning van openbare werken. Maar we gaan toch naar duurzamer oplossen. We hebben graag voor asfaltering, maar we kijken dat het nu eigenlijk een beetje moeilijk is tegenwoordig de economische situatie in het land. Maar hopen dat het toch ergens kan lukken met het aantal kilometer dat we dat kunnen doen. En Foodbasket is een internationaal gehanteerd concept om personen in staat te stellen producten tegen gelimiteerde prijzen aan te schaffen. Ondernemer Julio Bicari heeft enige tijd geleden het initiatief genomen dit concept ook in Suriname te introduceren. Eerder deze maand is er op Apura alvast een foodbasket gestart. Bicari heeft op donderdag 23 maart in een onderhoud met president Santokki meer uitleg gegeven over deze vorm van armoedebestrijding. Overzichtelijk als mogelijk. Het Foodbasket is eigenlijk een mobiele outlet franchise waarbij basisgoederen aan de kleine man worden gebracht. Het is in de keten is het zodanig ontwikkeld dat deze outlets verbonden zijn aan de community waar ze in opereren. Om het beter uit te leggen, wij treden op als groothandel en systeembeheerder. Vanaf het stukje van het ophalen bij de groothandel, brengen naar de wijken om te herverpakken, tot aan het verkopen in de foodbasket gaat gebeuren met community stakeholders, mensen uit de wijken zelf. Zo proberen we ook een stukje ondernemerschap te bevorderen, micro-ondernemerschap. En tegelijkertijd een stukje bewustwording te creëren van hoe de keten van basisgoederen eigenlijk ook werkt. Het mooiste hiervan is dat er enerzijds zelf bepaald kan worden door de mensen actief hierin of ze de goederen goedkoper afzetten aan hun wijk. Of als ze ervoor kiezen om het marktconform af te zetten, maar in ieder geval verdienen ze binnen die keten vanaf de distributie uit. En dat is het Foodbasket concept eigenlijk in een nutshell. Wij hebben als verlengstuk van onze bedrijfsgroep getracht om inderdaad micro-ondernemerschap te bevorderen, het lokale afzetten van lokale agro-produce. En dit was de eerste stap daar naartoe. We zijn van de industriële groep, we zijn in de agrarische sector actief. En om ervoor te zorgen dat Surinaamse producten, basisgoederen worden gestimuleerd, vooral in gebieden waar ze het hoogst nodig zijn, zijn we hiermee begonnen ongeveer 2 jaar geleden. Het mooiste van het concept wat ik al eerder zei van het community gedeelte is eigenlijk niet zo lang geleden ontstaan. Toen we in partnerschap met anderen dit idee hebben gekregen van, weet je, in plaats van dat jullie het leveren naar de gebieden en de ondernemers daar stimuleren, waarom proberen we ze niet actief te betrekken daarin. En sinds we dat hebben gedaan is het balletje gaan rollen en is het versnelde ontwikkeling gegaan. Ik geef een voorbeeld op Apura, waar we net een weekje gelongd zijn, is de omzet al 2 maal hoger dan in de stad we een maand behalen op Kommerwijnen bijvoorbeeld. En tegelijkertijd zie je ook dat daar die noodzaak ook veel hoger was. Persoonlijk vind ik Apura een geweldig gebied voor Suriname om eigenlijk innovatie experimenteel uit te voeren met een commercieel karakter. Om het maar zo te zeggen, het hele gebied op Apura heeft een smartphone en internet. Dus je kan zaken als digitaal betalen, digitaal zaken doen, digitaal shoppen, kan je daar makkelijk implementeren. Wij proberen met het Foodbasket concept niet gewoon een biertiewinkel op te zetten op de primitieve manier, maar we challengen de ondernemers ook om een stukje innovatie mee te nemen. Het moment dat ze gaan in de digitalisering van het managen van zo'n supply chain, krijgen een stukje bewustwording, een stukje kennisontwikkeling ook daarin. En we hebben het in de presentatie gezegd, het is de bedoeling dat zo'n ondernemer later misschien een Foodbasket Plus heeft. Dat is de vergrote vorm ervan. Maar het kan ook dat zo iemand landbouwer wordt of zo iemand juist in een andere sector gaat. Het gaat er gewoon om dat je ondernemerschap en micro-ondernemerschap in dit geval moet bevorderen. Want dat is ook echt de ruggengraat van een goede economie. Dit was Focus. Blijf gezond en beweeg. Bedankt voor uw aandacht en een fijn weekend.